gaan best wel veel doen vandaag, hè? Oh jee, dit is weer een leuke uitspraak. Basics. Ja. Oversteken is best een dingetje hier. Nice. Dat zag er iets minder smakelijk uit. Veel mensen kijken ons ook aan. Ook alles happy hour, overal free shot, we zijn er. Smurrie. Zo. Nou, naar boven. Oh my god. Oh, dit is best wel eng. Dat is echt heftig. Oh, pas op. Het gaat gebeuren. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Hallo allemaal! Super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. We zijn nog altijd in Vietnam, in Hanoi. En Mario heeft zoals altijd vandaag weer een leuke planning gemaakt. We gaan best wel veel doen vandaag, hè? Ik heb goed mijn huiswerk gedaan. Ik heb denk ik wel een paar leuke dingen uitgezocht. En we zijn nu al op de eerste locatie en dat is Pung Hung Street. En deze straat staat erom bekend dat het heel veel muurschilderingen heeft. En die muurschilderingen geven eigenlijk het dagelijks leven van de Vietnamezen weer. En dat hebben ze op een driedimensionale manier geschilderd. Ja, en op de achterkant kun je al eentje zien. En hier door die hele straat zijn alle muurschilderingen. Dus we gaan ze eens even bekijken. En dit is dus de Old Town van Hanoi. En die is al, of dit gedeelte van de stad is dus al 1000 jaar oud. Nee, we zitten nu op de grens van Old Quarter. Dat is de oude stad van Hanoi inderdaad. En die is inderdaad 1000 jaar oud. Maar daar gaan we zo meteen naartoe. Ah, oké. Ik heb niet goed mijn huiswerk gedaan. Hier is een man aan het schrijven, nog met inkt. Oh jee, dit is weer een leuke uitspraak. Bach, Hoa, Tong, Hop. Geen idee wat het betekent. En de trein. Kinderen die aan de zijkant hangen. Oh, dat is een tram trouwens, geen trein. Het ziet eruit als een tempel. Oh ja, dit is leuk. Die fietsen, wat je hier ziet, met een stoel voorop, die zie je nog altijd. Ja, net nog. Toen net nog, ja. En dan kun je in gaan zitten en dan word je gezicht staat. En dan word je gefietst. Ja, dan word je gefietst. Ja. In ieder geval, dan kun je een soort van taxi, die kun je ook bestellen. Heel leuk. Kunnen we dat dadelijk doen. Oh ja. Oh ja. Oh ja, en dit heb jij ook gedaan, hè? Ja, dat is best lastig. Ja, wat was dat ook alweer? Was dat een Hoi An? Hoi An. Nee, een Hoi An, ja. Het ziet eruit als een marktje. Ik moet zeggen, dit is wel heel mooi geschilderd. Je ziet ook echt het 3D effect erin. Dit is een hele aparte. Die is gemaakt met badkamertegels. Ik zie alleen niet zo goed wat het moet voorstellen. Ik zie wel daarboven wat wolkjes. Misschien dat dit een rivier is en hier wat een dorpje of zo. Maar ik vond het wel lastig om te herkennen. Oh, wacht even. Oh, kijk. Ieder tegeltje, er staat ook de afbeelding op. Ja, het is inderdaad water. Met wolken en een brugje hier zo. Deze is helemaal van mozaïeksteentjes. Een gouden scooter. Ja, scooters die zie je hier ook echt ontzettend veel. Ik denk dat dat het nummer 1 vervoersmiddel is hier in Vietnam. Oh, maar joh, hier kun je klimmen. Weer een plaatsje in de stad. Dat is wel grappig, want hier hebben ze dus echt de deuren opgeplakt. Oh ja. Inderdaad. Zo, deze is vet gemaakt. Is dat niet eigenlijk ook Chinees? Kijk wat ze aan hebben. Louis Vuitton. Oh ja. Allemaal. En dat Louis is Vuitton. Burberry toch? Oh ja, inderdaad, ja. Nou, ze hebben wel stijl. Ja, top.
En hier is de laatste. Dat is het spoor van een trein. Maar die is gemaakt... Of kijk, het voelt heel ribbelig. Ja. Ik weet niet waarvan dit... Oh! Dit zijn stroomkabeltjes. Allemaal kleine stroomkabeltjes. Geknipt en naast elkaar geplakt. Dat is wel heel bijzonder. Ja. Ja, oversteken is best een dingetje hier. Het is vooral gewoon doen. Het is gewoon doen, ja. Niet gek doen, gewoon rustig lopen. En dan stoppen ze meestal wel. Maar het gaat tegen je gevoel in om gewoon over te steken. Ja. Nou, we gaan nu dat straatje daarin. Een heel klein smal straatje langs het spoor die hierboven loopt. Eens kijken waar ons dat naartoe gaat brengen. Een soort kleine street market of zo. En dit vind ik nou ook het leuke zo aan Vietnam. De samenhorigheid, allemaal gezellig, lekker op straat eten met de hele familie of met vrienden. In de ochtend een lekker ontbijtje pakken. Ja, dat zie je in Nederland helemaal niet. Ja, ik vind dat wel een gezellig iets. Slip af. Schillen. Oh. Nice. Dat zag er iets minder smakelijk uit. Hier zitten we allemaal gezellig te eten. Kijk, al die scooters. Ja, dit is toch geweldig. Nou, we hebben de taxi gevonden. Hij komt er al aan. We gaan het gewoon doen. Dit is zo'n fietsje. Hallo. Hi. So we want to go to Bear Street. Tha Hien Bear Street. Bear Street, yes. How much is that? 200, dat Dat is is 2. 8 euro. Best prijzig. Dat is best prijzig, ja. Ja. Maar goed, die man moet wel hard fietsen ervoor. Dat is waar. Laten we het hem gunnen. Oké, we gaan het hem gunnen. Oké. Ja, stap maar in. Oké, daar gaan we. Oh, daar zitten we. Wat erg, hè? Ja. Maar goed, we betalen ook gewoon geld voor. Ja, dat is waar. Dat is waar. Nee, die man moet echt heel hard trappen hoor. Ja. Hallo. Hey, wat deed je nou? Hi. Kerstversieringen. Ja, leuk om te zien hè, dat ze toch hier in Vietnam zoveel doen met kerstmis. Terwijl het hier gewoon snikheet is. Heel raar hè? Ja. Allemaal nette sneeuw en zo. Allemaal kerstbomen. De kerstman. Maar ik snap trouwens wel dat hij 200.000 vraagt. Want hij moet echt hard trappen hoor. Maar we zijn ook niet klein hè? Nee. Ja, we zijn best wel zwaar, dus ja. Heel veel mensen kijken ons ook aan. Achteraan weer 2 van die toeristen hoor. Misschien maar de oogkleppen opzetten. Are you okay? Yes? Alright. Nou, dus we zijn aangekomen bij Tha Hien Street. Beter bekend als Bear Street. En s'avonds, als je hier bent, dan kun je hier bijna niet meer lopen. Dan staan hier overal stoeltjes op de weg. Duizenden mensen. En dan kun je hier flink op stap gaan. Hebben we trouwens al uitgeprobeerd. Was gezellig, hè? Ja, dat was heel gezellig, ja. Overal is happy hour, overal free shot. En, Ja. Met 2 leuke mensen tegengekomen. Ja. Hebben de avond mee doorgebracht. Dus, heel gezellig straatje. Maar wij gaan nu even op zoek naar wat te eten. Ja. Want dat hebben we nog niet gedaan. Honger. Nou, we zitten aan ons tafeltje. Ja. We zijn eigenlijk meteen ergens gaan zitten. Maar wat je hier dus heel veel ziet is de banh mi. Ja. En dat zijn eigenlijk gewoon belegde stokbroodjes.
klopt. Dat hebben we eigenlijk nog niet eerder gevonden in Azië. Ja, in Ho Chi Minh, ja sorry, Vietnam, maar dat was in Ho Chi Minh hebben we een lekker broodje gehad. Maar in Azië vind je inderdaad niet heel snel brood. En als ze al iets hebben, dan gaan we er wel meteen voor. Want ja, iedere dag reis, het is wel eens lekker proberen om wat af te wisselen. Ja, precies. Dus ik word daar heel gelukkig van. Ja, ik ook wel, ja. We zijn er. Ja. Ik heb eentje met ei en jij hebt met Kip. kip. Kip en honing trouwens. Oh, Ja. oh, want ze zijn lekker warm. Ja, krokant. Kun je je voorstellen, dit kost niet eens 1 euro. Heel goedkoop, ja. 20 dong kost het. Ja. Echt belachelijk. Dus voor 8 broodjes kun je met de taxi, wat we net hebben gedaan. Ja, maar die man bediende het. Ja, sowieso. Die heeft echt met de trappen van zijn leven. Ja. We gaan even eten. Ja. Buikjes zitten vol. Ja. Oh. Weet je waar die tijd voor is? En nu is het tijd voor de eigen koffie, hè? Ja. Een pitje. Ik moet wel zeggen, dit broodje is in maandentijd denk ik het lekkerste broodje wat ik weer eens heb gehad. Ja. Ja, dat kunnen ze jou wel, broodjes maken. Oh, heerlijk. En voor die euro kun je hem echt niet zelf maken. Nee, beginnend. Hij was zo goed. Yes. Nou, we hebben er even een tussenstop gemaakt. Ja. We moesten even winkelen. Weer eentje voorbij de collectie van Vietnam. Die hadden we nog niet. Nee, die hadden we nog niet eens. Dus, Plus 1, hoppa. de collectie wordt steeds groter. Ja. En nu koffie. Ben je er klaar voor? Dat is hem, hè? Dat is hem, ja. Koffie. Ja, kom maar, gaan we eens kijken. Een tafeltje gemaakt voor jou, hè? Nou, alsof ik in een poppenhuisje zit. Ja. Ja, top. Moet je even zitten. Nou, gezellig. Het menu. Mayo heeft de normale egg koffie. En ik heb de egg koffie met Oreo. Ik ben eigenlijk benieuwd. Ja, ik ook. Ik keek net al even de keuken in en volgens mij hebben ze gewoon hele ketelen met ei daar staan. Ja. Vloeibaar ei. Ja. Ik ben eigenlijk benieuwd. Oké, ik denk dat die van mij is. Ja. Dus ze zouden warm moeten zijn. Glaasje is koud. Oreo. Het is ook heel dik. Het is gewoon een, ja. Huh? Volgens mij moet je dit Oh. en de lepel eten. Oh. Het lijkt wel pudding. Ja. Oké. Ik ga proeven. Dat is echt heel lekker, maar Ja? echt gewoon naar pudding. Oh, pudding, geen ei. Nee. Maar het is wel warm. Oh ja. Dit is gewoon vanillepudding. Ja. Wel goeie hoor. Ja, ken het. Het is inderdaad een dikke smurrie. Oké, met Oreo. Is die van jou ook warm? Ja, is ook warm. Het is gewoon precies hetzelfde als die van jou, maar ik heb de stukjes Oreo heb ik erin. Dat is wel een lekkere combinatie. Laat me een beetje denken aan die vanillepudding met die chocoladebolletjes in. Ja. Ken je ze? Alleen dan met Oreo en warm. Het is warm. Dat is wel het raar. Ik had veel verwacht, maar dit niet. Ik had ook eigenlijk gedacht dat het helemaal niet lekker ging zijn, maar het is echt lekker. Oké, we hebben het verkeerd gedaan. Ik zag allemaal koffie op de bodem nog liggen en de pudding die zat erbovenop, maar die zakte niet. Dus we hebben even goed moeten roeren. Maar nou, zoals je ziet, is het gewoon waterig. Dus ik denk dat we het nu kunnen drinken. Zo. Dat is echt een smaakexplosie. Nu komt die koffie goed erbij. Oh. Lekker? Ja, nog lekkerder eigenlijk dan dat er al was. Je ziet hier achter me is de keuken. Daar worden alle koffies gemaakt. Een heel groot team. Maar het is ook ontzettend druk. Je kan hier naar boven, want wij zijn een paar verdiepingen hoog. Wij hebben dan gewoon onder gezeten. Maar de klanten, zoals je ziet, de klanten die blijven maar binnenstromen. En het staat ook heel goed aangeschreven. Kijk eens, alle klanten. Het loopt me helemaal door naar achter. Het is een goudmijn hier. Ja, je loopt hier door een smal gangetje. En dat is het eigenlijk. Er hangt alleen een bord boven de deur met café Chiang. Dus ben je een keer in Hanoi, zou ik zeker een keer de egg koffie uitproberen. Toch Mayo?
Ja, was echt lekker. Nou, we zijn aangekomen bij onze volgende locatie. Helemaal aan de andere kant van de stad. Het is Lotte Center. En wij gaan naar boven. Dat is een stukje. En schijnbaar als je dus daar boven staat, kun je de hele stad zien. Ik ben benieuwd. Ik weet ook helemaal niet wat het kost om naar boven te gaan. Ja, daar gaan we nu achter komen. We hebben de tickets. We zijn al door de scans heen. Een normaal ticket kost 230.000. We hebben met een drankbonnetje erbij en dan kost het 280.000 per stuk. Dus betaal je 2 euro meer. Ja, op zich wel te doen, denk ik. Ja, en we gaan nu de lift pakken naar verdieping 65. Ja, tenminste, dat was voor het drankje. Ik weet niet wat echt de topfloor is. Volgens mij is dat de top. Ja? Oké. Ik denk het. We gaan het zien. Ja. Oh, is er al. Zo hè. Oké. Ja, er is ook maar 1 knopje. Oh ja, waar zullen we naartoe gaan? Oh, wat gaat je weer? Oh. Oh, mijn ogen gaan nu al dicht. Dit is zoiets als in Dubai, ja? Ja. Burj Khalifa. Oh, wacht. Hier kun je zien waar we zijn. Oh. Gaat er nog niet op de helft? Nee. Helemaal in de wolkje. Zo hé. Oh, je hebt hier een glazen plaat. Moet je wel de schoenen even uitdoen? Oh, dit is heftig. Ja, daar ga ik niet op staan. Oh, ik ga wel hierop staan. Oh my god. Oh my god, kijk nou. Oh, dit is best wel eng. Normaal ben ik niet zo snel bang. Die shake ik toch wel een beetje hoor. Oh yo. Oké, daar ben ik even duizelig. Ik denk dat ik nooit zo'n heftige glazen plaat overheen heb gelopen. Je moet gewoon niet naar onder kijken. Kijk. Dit is echt heftig. Ja, niet normaal. Ik heb een super vette foto gemaakt. Als je naar onder kijkt, ik weet niet, je voelt het meteen in je maag of zo. Je wordt een soort van duizelig. Maar dat is omdat je dan kan zien dat we contact maken met de grond. Dus dat je zo, ja, dat is echt heftig. En als je zo naar de bodem van het glas kijkt, lijkt het net alsof het niet zo'n heel dik glas is. Maar ik denk dat het gewoon 4 lagen dik is, zoals ze het hier hebben gemaakt. Denk ik. Als je zo naar onder kijkt, zie je dat niet. En hier zie je de toren. En dan staat hier dus dat het het 3e langste gebouw is van Vietnam. Oh, er staat een meisje zich naakt te douchen. En aan de andere kant van het gebouw is er nog eentje. Ja. Met een hartje. Samen. Gewoon vooral niet naar onder kijken. Ja, ja. Oh my god. Ja, ik heb nog maar gekeken. Oké, gaan we eraf? Jo. Proost. Santé. Hoppa. Nou, we staan met 2 benen op de grond. Ja. En we hebben nu een taxi gepakt. Weer helemaal terug naar de andere kant. Want we zijn nu op onze laatste stop. We moeten alleen nog even naartoe lopen. En dit is dus een straat met allemaal restaurantjes en barretjes en daar loopt de trein doorheen. Het is een hele smalle straat. Ja. Dus we gaan eens kijken of we daar eigenlijk op het terrasje kunnen zitten. Ik denk dat het zo iets vergelijkbaars is als de treinmarkt dat we gedaan hebben in Thailand met Boy en Jan. Ja. Alleen nu kun je hier wel echt eten. Daar was het meer een markt en nu zal het meer gewoon restaurantjes zijn. Wat ja, precies over het spoor loopt. Ja. Ik ben dus benieuwd. Doen we nou te filmen? Ja. Doei!
Het begint al wat donkerder te worden. Alle lampjes gaan aan. Alle bomen zijn versierd. Ah, oké. Laten we het oversteken. Oh, pas op, pas op. Oké, Green Street. Nou, we zijn er doorheen geloodst. Vraag me niet hoe, maar opeens ging het. Wel raar dat het hier wel mag. Ja. Ach ja, we zijn er in ieder geval. Ik denk dat we nu naar Hemse restaurant gaan. Het is wel gezellig zo, hè? Ja. Nou, we zijn gezetteld. We zitten echt pal aan het spoor. Dus als de trein langskomt, komt hij hier doorheen. Hebben we Tiger Silver en Mario heeft de Strongbow Gold Apple Cider. Appelsieder, ja. En deze van Mario is echt super lekker. Ik heb hem ook al eens eerder geproefd. Ja. Echt top. Nou, de trein komt dus iedere dag, normaal om 3 uur en om 7 uur. En dan heeft hij soms ook nog tijden die een beetje wisselen. Dus we hebben echt geluk, want het is nu 5 uur. Zoiets, ja. Dus we hadden niet verwacht dat hij nu zou komen. Dus we hebben echt geluk, want nu is het ook nog licht. Nu is het nog licht, ja. Lekker. Lekker. Chicken popcorn. We zijn al bijna 2 uur verder nu. Ja, de trein komt toch niet eerder. Nee. Hij komt gewoon om 7 uur. Ja. En als je aankomt lopen zeggen ze, oh de trein komt zo, zodat je gaat zitten. Niet dat we dat erg vinden, Nee. maar hij komt gewoon om 7 uur. Ja. Het gaat gebeuren. 2 uur verder. Nog langer misschien wel. Ja, Ja. Maar we hebben het hier wel hartstikke gezellig. Maar hij gaat eindelijk komen. Ik ga even rechtop staan. Alle tafeltjes worden al aan de kant gezet. Iedereen gaat staan. Op de balkonnen staat al iedereen klaar. Hij gaat wel heel langzaam, dat is goed. Het was maar 1 wagon. Wat triest. Ik denk dat kon een hele lange trein, maar ja, het was 1 wagon. Oh, dat was wel echt komisch. Oh my god. Ja, leuk. Ja. Treintje. Ja, dat was 2,5 uur gewacht voor 5 seconden spektakel. Ja, maar dat was niet erg dat wachten. Nee, dat is waar. Ja, dat was de trein. Top. Nou, we zijn alweer op het einde aangekomen van onze dag in Hanoi. Ja. Super leuke stad. Ik zou hier zeker naartoe komen als je in de buurt bent, want er is genoeg te doen. En we hebben maar zoveel gedaan van wat hier te doen is. Dus Ja. zeker een aanrader. Ja, we gaan nu richting ons hotel. Dus nog maar 400 meter lopen. Een stukje nog over het spoor slenteren. Vond jij deze dag in Hanoi super leuk? Doe dan even dat duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. En dan zien we jullie weer in de volgende video. Doei doei! Ja, ik heb goed mijn huiswerk gedaan. En ik heb een paar leuke dingen Dus wel even kijken. Hallo. Hi.